In deze video geven we suikerballen bakken zonder recept en maar een handicap. Ik ben Blien. Ik ken het Jerre. En ik ken niet Ceze. We hadden geen tactiek van tevoren bedacht, dus ja, kwad zijn, de chaos begon eigenlijk gelijk al. Nou, dit is heel... Dit was mij de bloem. Waar is de bloem? Maar hoeveel Dat mag weet ik ook erin? niet, hè? Ja, eigenlijk wel. Garlo. Zit maar stop. Zit maar stop. Maar dit is toch vies te weinig. Is dit goed? Dit is kapot. We zitten nu op 463. Oh, ik ben ontwegen. Ja, ik kijk hier niet even door, joh. Ja, dat is ook nog 600. Dan iets bij. Oh, kijk. Ik heb 600 gram is niet goed. We zitten ook 600. Dit is kapot. 686 zitten we nu. Oké. Hier bijna 700 gram bloem in die bak. Dus Jodem maar eens een deeg van te maken. We zeggen aaien dus we dachten die maar er ik maar terug in. En toen zeggen we ik nog boter. Ja, hoeveel gram boter moest er eigenlijk in? Aaltje, wat denkst je? Ik denk net een soort. Oh ja. 300. Draaien. Maar dit is 1250 gram. 200 gram misschien. Ja, ik zie ik echt maar wat. Hoi? Ja, maar wat dan? we doen gewoon 1200 gram. Ja, dat vind ik maar net maar het mes, want dan is het echt... Dat is wel even in handen, was ik je. Ja, ik krijg niet hand nog wel, maar ik doe het best wel. Oh. Oh, nou dit is cool jongens. Het gaat nog best goed. Malke! Dat... Hè? Het is toen dat ik alweer op mijn skort. Ik kook als een baas, toch? Sasheu je met. Ja, gewoon alles. Oh, wat is dat? Wat zit erbij? Het sneeuwt voor mensen die echt belien binnen. Anders bak ik geen pretje, kan ik je vertellen. Roept als kaneel. Ik weet net beter, jongens. We gooien er nou bovenaan zien. Nou, volgens mij gaat het wel goed. Het voelt echt wel een beetje als een soekenballen. Ik. Wat bed erbij, hoor. Geen wetten, hè? Ik viel de structuur namelijk. Oké, je zit al je satellites en het voelt echt alsof je mijn maling worden. Gadverdamme, jongens. Nou wordt het weer Maar ik heb nog helemaal droog uit. Nee, het wie goed. Maar de kerst zit ik even op het blad lezen. En Ja? dan gewoon je kneden. Net zo... Nee. Ik zeg nee. Maar dat is prima. Dit is zo onhandig. Maar En mijn mouw zit er steeds heel in. Niemand helpt me. Hoe lang moet ik kneden? Ik ben er nog niet zo veel, mooi zo. oh, we hadden het zo. Nee. Ja, ik ging net nog via de kneden. Dat hoor het maar. Jij hebt toch net? Oh ja, dat is... Ja. Ik vind je Jij hebt toch net? Weet jij die muziek van Mirjam, jongen? Dat luistert Henk Wijngaard zeker. Leuk nummer. Auw! Oh jee. Oh, dit is net goed. Oké. Auw. Ken ik wat van je bang? Nou. Nee. Nou, zei dit spel, maar dat ik het net ja. Mijn vinger doet ik echt nog zeer van Helemaal niks doen. Het deeg stond inmiddels te rijzen, dus we dachten misschien moeten we aaltje in voor de gek houden. Dit wordt langer dan ik dacht hier. Pas maar op, hè. Chris, ik kon de hele tijd light zien. Ik voel me echt nutteloos. Is jij hem in de hoek steen, hè? Wat ben we ontwaan? Haha, heel grappig. Laten we maar gewoon teruggaan met Aaron van de zoekenballen. Maak je nog wat in? Op de bijen? Ja, ik vind de gewoon zijn dan. Er zit nog van alles in die schaal. Toen ik die bal in de oven zette, dacht ik, help. Ja, dit is helemaal niks. Die dingen nou rauw. De bovenkant liep het best lekker, als dit is juist, maar als je de binnenkant. Nou, cheers. Dit heeft precies geen smaak. Godverdomme. Nee, dit is mislukt. Even de conclusie.
Dit is net heel handig om te dwan. Ik zoek het gewoon zonder Marleen doe ik dwan. Mijn recept. Het is toch jammer dat de zoekenballen mislukt is, maar de koers er echt niet meer mij. Dat ding weer nog sarau. Wil je hem dat we dit vaker doen? Laat het weten in de reacties.